het alle twee slecht. Enfin, slecht in de grote mate. Een joint kan geen kwaad en een pintje kan ook geen kwaad, maar 10 pintjes wel en 10 joints. Bier drinken, dat tast je hersenen aan en ja, joints. Ze zeggen toch dat je longen een beetje zuiver. Ik vind dat flow als je joints roept, dat is eigenlijk een soort drugs. En drugs, dat maakt je leven kapot. Ik vind dat niet goed. Velen zeggen dat ze als ze maar joint roken, dat ze zeggen dat is niks. Maar het is met de joints dat het begin van de joints gaat naar erg weer terug. If you're really als je pint drinkt, kun je niet erger, kan erger worden. Maar met een joint kun je overgaan naar warfugs en dat is veel erger. Oh, en hij zit zo, zo goed die allebei. Oké, kom erin. Als je één joint rookt, dan, ja, dan zijn we al in de stemming. Maar van één punt, ik bedoel, dat blijft daar niet bij. Mena, gewoon kilo die het vaart. Dat wil ik hoor weten. Ik heb nog nooit joint gerookt, maar ik heb vrienden die joints roken. Er is niets ongezond aan, je hebt geen hartafwijkingen van. Geen nierproblemen of zo. En eigenlijk, als je bier drinkt, gewoon meer geweld gebruiken, gewoon agressiever zijn. En van een joint de just rustiger. Er wordt veel sneller verslaafd dan ik. Ik weet het niet, ik heb het nog nooit gebruikt, maar ik denk dat het veel schadelijker is. Maar een joint is eigenlijk niet gevaar, want hij is gewoon, zit daar even, zij was dood en al, maar ik heb daar wel. Alleen veel drinken is veel gevaarlijker dan smoren, dan joints smoren. Als je zo af en toe een pint drinkt, dan vind ik dat een joint niet gezonder is dan een pint. Maar als je misschien veel pint op een dag drinkt, dus pak echt heel veel, dan is misschien een joint wel gezonder. Als je een kick wilt, dan moet een joint roken. Het is al niet goed, maar een pintje vind ik toch eerder beter dan gewoon een joint roken. Maar ik vind wel dat het altijd een keer moet geprobeerd hebben om te weten waarvan dat kwam. Mijn moeder heeft een vriendin en die was zwanger en die ging naar een dokter. Die zegt, die rookt af en toe een keer een joint en die zegt, moet ik daarmee stoppen of niet? En de dokter zei nee. De dokter zei zelf tegen haar nee, zegt hij, want eigenlijk dat is nog gezonder dan een pint drinken. De alcohol schadelijker is voor een baby dan een joint. Maar van een joint word je rustig en je slaapt er niet van. Maar het is niet zo ongezond. Het is wel leuk. Een pintje kunnen drinken, maar één pintje is niets. Je moet meerdere pintjes drinken eer dat iets voelt en dat je leuk voelt. Als je aan een joint begint, dan rookt het, dan blijft het roken. Maar als je een pint drinkt, oké, dan blijft bij die één pint. Een joint is niet beter qua voor de gezondheid, maar beter voor amusement. Wijzer. Leuker. Cooler. Ze komen aan ons op 5,5 vragen dat wij niet hebben gepakt ofzo, maar... Het is helemaal niet gewoon, wij kunnen gewoon een nozel doen zonder joints en zo en ons eigen amuseren. Dus waarom zou het dan nodig zijn? Alcohol is een sociaal aanvaarde drug en joint is een steeds verboden drug. Het is te zien wat voor een joint, wat dat erop ligt op je CT. Als je een joint met harddrugs in, is het schadelijker dan een met marihuana bijvoorbeeld. Een joint is gezonder, het is minder verslavend. Maar met maten, hè? Met maten. Joint in de morgen is een dag zonder zorgen. Ja. Wij drinken en we ook wel eens een pintje. Ik kan toch niet zeggen dat wij er echt aan verslaafd zijn. Je moet wel weten hoeveel je drinkt en tot waar je kunt gaan. Hè. Er zijn veel mensen die verslaafd zijn aan alcohol. Ik denk zelf meer aan drugs. En ook alcohol is legaal. En daarom
is het eigenlijk nog harder, want je kan er veel gemakkelijker verslaafd aan raken dan aan drugs. Dat is de enige hardware dat hier in België is toegelaten. En, ja, iedereen mag die overal gebruiken. Er zijn speciale huisjes voor in de straat, een café genoemd. Daar moet je dan gerust volledig gebruiken totdat je zogezegd er beneden valt en naar het huis moet genomen worden met een taxi. Dat kost geen bier, het kost alleen maar champagne, maar op 5 mei geen champagne, dus ja. Maar het is geen zware drugs, maar het kan zware drugs zijn als je te veel doet, denk ik. Maar als je opstaat en drinkt flesje neer, dan wordt het pas zware drugs, denk ik. Maar als je dat met maat doet, is het eigenlijk geen drugs. Zeg, als je elke dag een pintje drinkt tijdens 3 jaar, dan ben je ook al gewend aan drank. Ik vind alcohol echt een zware drugs. Het is heel verslavend en eigenlijk heel schadelijk. Ik vind alcohol niet zo echt een zware drug. Ik vind dat meer voor mannen iets dat ze moeten drinken om erbij te horen. Ik zou het je zeggen, meneer. Als je bijvoorbeeld een pint drinkt, veel pintjes, dat kan een werking geven in je hersenen. Ofwel agressief, ofwel heel lief. Maar dat stimuleert je geest. Je weet niet meer wat je doet. Ik vind dat zo'n lotmiddel en je moet dat niet meer overdrijven. Je mag wel plezier maken, maar je moet altijd gaan pletten voor je gezondheid. Alcohol is toch bijna hetzelfde effect als heroïne of joint. Bij overdadig gebruik wel, ja. Dan gaat er gewoon aan kapot. Zoals vele mensen nu, ja. Spijtig genoeg. Dat is ook een eis altijd, hè, als je zo schuchter type bent. Nee, maar iedereen... Nee, met iets of alcohol gaat dat rapper op de dansvloer gaan staan dan zo. Hè. Heb je ook mensen dat totaal niet drinken en daar gaan ze naar het... Het is niet zo betonter dan iemand die echt stroomzot is. Dat begint bij pintjes en dat eindigt bij whisky en tequila. Tequila, hè. Wie heeft er een fles op zijn kamer staan? Ik niet. Hè. Bier is niet verslavend. Tenzij dat je ongelooflijk hoeveelheid gaan drinken. Maar ik denk als we het verbiedt, dan zullen er zijn die het tof zullen vinden om eigenlijk een bepaalde wet te overschrijden. En anderen zouden dan zeggen van oeps, het is toch verboden. Dus ik weet niet, misschien zal het gelijk blijven. Of misschien vermeerderen zou, omdat het dan kick geeft om dan alcohol te drinken wanneer het verboden is. Dus ik weet het niet. Blijf van de dingen af die verslavend zijn en doe veel sport, die het mist is. Oké, dankjewel. Als je rookt, heb je meer vrienden. Oh ja, oké. Okay. Voilà, ik rook hier. Oh, als je rookt, ben je cool. Hè? Heb je meer vrienden? Ik vind dat je meer vrienden hebt. Overal wat je gaat roken. Sommige jongeren vinden dat cool om te roken. Maar ik rook s'avond. Dus meestal als ik uitga, dan de jongeren daar zijn. Die ik ken, dus vragen bij een sigaret. Soms zeg ik van ja, soms zeg ik van nee. Ja, het is meer voor reactie voor mijn vrienden. Hè, ja. Ik wil erbij horen ook bij mijn vrienden. Ja. Ik wil een beetje inzijden. Het is wel waar als je gewoon niet rookt en je gaat dan met een groep staan van welrokers, dan hoort je er niet echt bij. Dus eigenlijk zijn dat wel een gescheiden groep. Vanaf dat je een sigaret hebt, dan hoor je eigenlijk bij de stoere mannen het klietje met de sigaretten. Sommigen roken, de meeste roken mee dat ze er dan stoer mee zijn. Ja. Of zo. En dan anders zeggen soms je vrienden, ja, rookt of hoort er niet bij en zijn er wel die... Je moet niet roken voor stoer te doen of voor meer vrienden te hebben of zo. Als jij niet wilt roken, dan doe je dat niet. En als je vrienden je daarvoor laten vallen, dan zijn er geen echte vrienden. Ik heb genoeg vrienden. Ik zit nu in een vereniging en ik rook niet. En ik heb evenveel vrienden als ik wel zou roken. Als je dan rookt en je denkt, dan zijn dat mijn vrienden, dan zijn dat totaal je vrienden niet. We gaan niet roken om vrienden te hebben ofzo. We doen dat voor ons plezier omdat we dat leuk vinden ofzo. Maar niet voor mij, ik ga eerst sigaret wil mijn vriend worden. In het begin doet het dan wel zo voor de leuk, zo om als stoer te doen. Als een sigaret, dan kun je dat met moeite gaan trekken ofzo. Maar erachter, als je dat dan bent uitgaan en bent terecht aan het leren roken, dan zijn die al verslaafd. Het maakt niet uit of je rookt of niet. Het is je attitude die telt, je rust altijd.
roken kan zelfs vrienden wegjagen, omdat ze niet in die geur willen zitten en zo. Ze cool doen om te roken, dat is toch maar rook dat ze zelf wil roken. Ja. Wat dat gezellig is, zo. We praten met vrienden en dan een keer sigaretje opsteken. Hey cat, what gives? Why don't you run? Don't you know I'm gonna massacre you? Ik ook niet en ik heb evenveel vrienden als mijn vriendin die roken. Ja, als ze zegt van nee, dan gaan ze ja, bijna zoveel mensen aan de jeugd, bijna iedereen rookt. Maar ja, als je dan zegt van nee, en, dan is dat, ik vind dat goed. Dat is zo, ja, het toont dat je zo niet zwak bent, dat je het zo goed kunt. Zo. Ik heb heel veel vrienden in school dat wel roken, maar ik sta er wel bij, maar ik rook geen sigaret aan. Sommigen doen dat gewoon omdat je vrienden allemaal roken. Doe jij dat ook voor de meemensen, dat je denkt anders kon ik buiten de groep blijven? Ik rook wel zelf, maar in de tijd dat ik nog niet rookte, was ik echt anti-roken. En iedereen vond het fantastisch dat ik zo volhield van oh nee, geen roken voor mij, blijf uit mijn buurt van met een sigaret of nee, ik rook niet. En iedereen vond dat ongelooflijk dat ik echt niet rookte. Jointjes mogen, maar eigenlijk mag dat wel. Allee, ja, zeggen ecstasy mag ook niet, maar eigenlijk mag dat wel. Vet eten mag niet, maar er staat op iedere hoek een McDonald's, dus ik denk dat je dat voor je eigen moet uitmaken. Dus zeggen, het is niet omdat iemand anders zegt je mag niet, dat je niet mag. Keiharde realiteit, dat doet niet veel niet meer. Iedereen is dat ah ja, gewoon zo. Het leven gaat door en gesterft door. Ja, het is dat. Iedereen leeft zo, wat denk ik. Ja, ik vind dat wel een keer mocht iets drinken of een keer te smoken, maar toch niet altijd maar aan. En als daar geen campagne moet tegenvoeren, want het toch niet helpt. Het wordt wel gezegd van het is niet goed dit, het is niet goed dat. Ik vind dat goed is dat gezegd wordt, maar de keuze doen we toch zelf. Nog altijd. Als jongeren aan het roken zijn, dan is dat dikwijls in groep en dan gaan ze er zelfs nog mee beginnen lachen. Ik denk dat ik op de leeftijd gekomen ben om te weten welke verantwoordelijkheden ik moet nemen. Mag ik roken ja of nee? Als ik 3 pakjes per dag begin te smoren, dan moet ik zelf maar de consequenties erbij nemen en weten van ben met mijn gezondheid aan het knoeien. Dat meisje, ik weet niet of je dat gezien hebt, met die rode tanden, van zwarte tanden, dat is eigenlijk dom, want iedereen weet wel dat je niet als je hoopt dat je zulke tanden toch moet van krijgen. Dat vind ik, dat is goed bedoeld, maar het is een slecht affiche, omdat ik ken niemand die zoveel rookt dat hij zo zwarte tanden heeft. Dus dat is onmogelijk en de jongeren zijn niet dom. Ja, ik ben tegen roken tegen. Ik vind dat is iets dat je eigenlijk niet nodig hebt. En ik denk als je eraan begint, dan zijn ze eraan verslaafd en dan alleen snel toch. En dan is het heel moeilijk om er vanaf te blijven. Dus ik denk dat je er beter eigenlijk af blijft, omdat je toch zonder kunt. Sommige mensen, als je die ziet roken, dan denk je van, pa, en zo van, dat komt zo ordinair over. Want dat mag niet en dat en dat. En om die doen is eigenlijk jeugd zonde. Maar de jeugd interesseert hem niet meer en denk die dicht bij hun lenen. Ik vind die schokkerende beelden dat ze tonen. Hoe meer je ziet, hoe minder effect dat heeft. De mensen hebben het er zelf naar gemaakt, hè? Ja. Het was eerst een vrij schoon wereldje, nu is alles kapot en nu is het een eigen schuld dat helemaal niets mag. Het is een wij moeten dat bekopen, hè? Wij moeten het allemaal bekopen, wij zijn een nieuweling, hè? Ik denk dat ze altijd vergeten dat er meerdere dan één soort jongeren zijn. Ik zal u een heel gemakkelijk voorbeeld geven. Je hebt nu House en nog altijd de Rock. Die zitten altijd nog. En daar kunnen er nog eens tussen de alternatieven liggen. En als je naar House gaat, die van de Rock zijn niet aangesproken. En als je die van de Rock aanspreekt, zijn die van House niet uitgesproken. De persoon persoonlijk moet aanspreken, maar niet in het groot, bijvoorbeeld op tv of op de radio. Of posters uithangen van roken is ongezond. Dat vind ik dat niet echt helpt, want ze gaan gewoon kunnen waar. Het is juist, maar ze gaan dat zelf niet. Kut.